Say that again? He wants to play you in I, Beckham the movie. He wants to play me? Are you serious? Perfect. Hi. Eyes straight into the lens. Yeah. No smiling. No smiling. Can he sing? De H&M. Wie kent hem niet? Bijna iedereen heeft wel een kledingstuk in zijn kast hangen van deze grote en wereldwijd bekende winkel. De multinational doet goede zaken. Van korte feestjurkjes tot lange trainingsbroeken, ze verkopen het allemaal. Maar hoe en waar wordt deze kleding eigenlijk gemaakt? En door wie? Wordt er rekening gehouden met het milieu? Dat gaan wij uitzoeken in deze korte documentaire. Welkom bij H&M onder de loep. Looking good should do good. Daar gaat de H&M Conscious collectie over. Ze willen dat hun kleding goed is voor de mensen die er werken, de wereld en dat het natuurlijk goed is voor jouw portemonnee. One part of H&M CSR work is that we have some social projects, and those are in countries where H&M's garments are being produced. One example is that we have a training center for youth that are trained to become garment machine operators in Dhaka in Bangladesh. My name is Johurul Alam. I'm working here as a project manager. H&M established this training program to prepare underprivileged people for employment, thereby improve their job opportunity. A possibility of basic training in sewing machine skill, as well as ensure their better working condition, especially on salary-wise. So H&M started this training program in 1999. At present, we have 50 trainees here, 11 are boys and 39 are girls. They are 17 plus, and during the time of factory placement, they all will be 18. Apart from the human rights and the labor conditions that we monitor in our suppliers' factories, of course, environment is also quite important. And that could be anything from our stores, transports, energy consumption, waste management, and of course, also very much focus on the supply chain and the impact that the production of our garments have also on the environment. Water is an essential resource that is under threat. We have a code of conduct that is a number of requirements that we have on our suppliers on, for example, the external environment. De Conscious-collectie houdt zich dus niet alleen bezig met de mensen in de fabrieken, maar ook met het milieu. Er wordt duurzaam katoen gebruikt en het afvalwater wordt eerst zorgvuldig schoongemaakt voor het de fabriek weer verlaat. Ze willen graag een leidinggevend bedrijf worden als het aankomt op het verminderen van waterverbruik in de kledingindustrie. Bovendien vervoeren ze de producten per schip omdat die minder koolstofdioxide uitstoten dan vliegtuigen. Het geld dat ze daarop besparen stoppen ze weer in het milieuvriendelijker maken van de fabrieken. Stakeholders such as brands, farmers and also for example WWF. We educate farmers to use less water and chemicals in the cotton production. Today, more than 750 million people lack access to clean water. More than 1/3 of the world's population depends on water sources that are under severe stress. Many operations of H&M's supply chain are located in those strained areas. Therefore, H&M wants to become a leading water steward in the fashion industry. As water stewards, we strive to protect the world's freshwater resources. In 2013, for example, H&M staff worked with suppliers to improve how our denims are washed, resulting in a reduction of water use by 340 million litres. Actions like these make a big difference. Another aspect of our water strategy is our collaboration with the WWF, focusing on water-stressed regions in China and Bangladesh.
In partnership with WaterAid, the H&M Conscious Foundation is bringing safe, clean water and toilets to schools in some of the world's poorest communities. 1 year into the global programme for clean water, 75,000 children now have access to safe water, toilets and hand-washing facilities at school. In partnership with CARE, the H&M Conscious Foundation is investing in women's economic empowerment. In 1 year, 13,950 women in poor communities have been provided with the funds and business skills they need in order to start up or expand their own business and transform their futures. Dit klinkt allemaal erg mooi, maar is dit ook zo? De H&M beweert dat er geen kinderen werken in hun fabrieken. Dat kan dan misschien wel zo zijn, maar ze gebruiken wel katoen dat door kinderen wordt geplukt. Dus in het proces van het maken van een product komt wel degelijk kinderarbeid voor. Dit is niet goed voor de kinderen, want de omstandigheden zijn zwaar en bovendien gaan de kinderen niet naar school. De omstandigheden in de fabrieken zijn ook niet goed. In 2011 zijn bijna 300 arbeiders in een fabriek in de Centraal-Cambodjaanse provincie Kampong Snang flauwgevallen. De arbeiders die in de fabrieken werkten roken een vreemde lucht afkomstig van de shirts voordat ze flauw vielen. Dit is niet de eerste keer dat er zoiets ergs gebeurt in Cambodja. Rond dezelfde tijd werden in een andere fabriek ook weer heel veel mensen ziek. In 2013 stortte een fabriek in waar de H&M hun kleding liet maken. Bij deze ramp kwamen 200 arbeiders om het leven. Het gebouw stortte niet in door een aardbeving, maar omdat het gebouw er slecht aan toe was. Vlak na de ramp met de kledingfabriek op Rana Plaza werd er een veiligheidsakkoord in het leven geroepen om de veiligheid en gezondheid van de arbeiders in de fabrieken te waarborgen. H&M ondertekende het veiligheidsakkoord en stelde een gedragscode voor haar fabrieken op. Alleen die fabrieken die deze code nog hebben ondertekend, mogen produceren voor H&M. Naast het feit dat er weinig veiligheid is voor de arbeiders, wil de H&M ook iets tegen de lonen doen. De H&M wil in 2018 850.000 arbeiders een eerlijk loon betalen. Maar wat de H&M onder eerlijk loon verstaan, weten we niet. De H&M heeft 3 november 2015 een akkoord ondertekend waarin ze de sociale garanties bieden aan de 1,6 miljoen arbeiders in de textielfabrieken van zijn leveranciers. De overeenkomst geldt voor alle medewerkers in de 1900 fabrieken van de H&M Group, in landen zoals Bangladesh, Cambodja en Turkije. In de nieuwe overeenkomst staat onder meer dat werknemers het recht hebben om te weigeren als zij in gevaarlijke omstandigheden moeten werken. Ook komt er door het verdrag meer ruimte om te onderhandelen over betere salarissen. November in 2013, H&M's global head of sustainability committed that H&M, as the world's second largest clothing retailer, will aim to pay all textile workers living wage by 2018. Although that sounds fantastic, what they're really saying is they're admitting they've been paying workers like shit for the past 68 years. That's like saying, oh yeah, we're no longer going to be stabbing cats with broken glass bottles behind the building anymore. I mean, yeah, that's great, but you shouldn't have been stabbing cats with broken glass bottles in the first place. Uiteraard is de H&M uit op zoveel mogelijk winst. Ze willen liever niet dat de lonen van de arbeiders verhogen en hun fabrieken staan allemaal in lage lonenlanden. Maar ze hebben wel een duurzame kledinglijn gemaakt en een contract gesloten waarin staat dat ze de lonen gaan verhogen. Ze werken ook met een 5-jarenplan voor maatschappelijke ontwikkelingen in Bangladesh, gericht op bijvoorbeeld educatie of veiligheid. Ook heeft de H&M in 2013 56,9 miljoen euro aan zelfgekozen goede doelen geschonken, zoals schoon drinkwater en de positie van de vrouw. Hiermee wil de H&M deze problemen verhelpen.
Zij vinden het hun verantwoordelijkheid om de gemeenschappen waarin de H&M actief is positief te beïnvloeden. De H&M heeft een jarenlange reputatie van slechte arbeidsomstandigheden en milieuvervuiling achter de rug. Het bedrijf wil vaak geen antwoord geven op harde vragen en houdt veel dingen voor zichzelf. Ondanks het feit dat dus veel mensen het niet geloven, lijkt het er toch op dat H&M langzaam maar zeker een MVO wordt. Jammer genoeg waren de arbeiders niet de prioriteit, waardoor deze omstandigheden nog steeds slecht zijn. Maar qua milieu en winstverdeling valt weinig negatiefs te vinden. Er valt dus binnen het bedrijf nog genoeg te verbeteren, maar het begin naar een goed werkende MVO is er zeker. What was his thought process here? Should I chase them down? Oh no, but my boxers might not be stretchy enough. Oh wait, never mind. I'm good.